Een bijzondere dag voor Henry Meendering. Dat verklaar en beloof ik. Hij is officieel benaamd tot burgemeester van Schiermonnikoog. Ja, gewoon een heel trots gevoel als je hoort wat hier allemaal gezegd wordt, ook door de sprekers. Warme woorden, een heel warm welkom. Nou, zoals ik net in de speech ook al zei, ik heb geen concrete plannen. Dat is ook niet aan mij. Dat is uiteindelijk aan de eilanders en aan de gemeenteraad. En we krijgen natuurlijk de verkiezingen binnenkort met wellicht een nieuwe samenstelling van de gemeenteraad, een nieuw college. Dus dat wachten we gewoon eerst even af. Meendering had in elk geval al plannen die eruit vieren wil. Nou, het allerbelangrijkste, en ook dat heb ik net genoemd, is natuurlijk die kabel die onder dit eiland doorkomt en die eigenlijk helemaal niemand wil. Dat leidt wel tot wat compensatie dat er projecten gedraaid worden, buitenkantsprojecten waar heel veel zaken voor het eiland gerealiseerd worden. Maar het is natuurlijk jammer dat je een kabel die je niet wil, daar komt compensatie voor. Maar die kabel willen we gewoon niet hier. Van oorsprong komt Meendering uit Boertange, een dorpje in Greenslaan. En zal nu burgemeester worden op een Fries eiland. En dat vindt er maar al te mooi. Kijk, ik ben Groninger hart en nieren, maar dat zegt niet dat ik Friesland niet mooi vind. Friesland is ook fantastisch. We zijn gewoon goede buren en af en toe maken we gekscherende opmerkingen. En dat hoort er gewoon bij. Goede buren moeten af en toe even met elkaar strijden in positieve zin. Ineke van Gens, die vanuit 2000 zandje onder het roer op skier. Dus voor de wethouders zal de geerwerking even wennen wezen, maar ze hadden wel zin in. Dat zal vast de komende collegevergadering wennen worden. We hebben 8 jaar natuurlijk Ineke van Gent hier gehad als burgemeester. En morgenochtend hebben we de eerste collegevergadering met Henry Meendering. Zal vast wennen. Nou, hij komt nu over als een heel betrokken, heeft heel veel interesse in wat er allemaal gaat gebeuren. Heeft in zijn speech net gezegd van ik heb geen lijstje wat ik nu even kom uitvoeren. Nee, ik ga luisteren en we gaan met elkaar de schouders eronder zetten. Nou, dat klinkt hartstikke goed. Ik heb ook gehoord dat u iets moest afzeggen voor vandaag. Kunt u daar eens wat meer over vertellen? Ja, dat is toch een beetje die-hard fan van de Golden Earring. Als je dat hoort, een aantal concerten van ze bezocht. Afgelopen jaar natuurlijk overlijden van George Kooijman. En dan nu de tribute aan hun. Dat was onder andere vanavond. Ik had kaartjes voor vanavond, dus had ik hier niet gestaan, dan was ik in Rotterdam geweest. Maar ik sta hier echt met heel veel plezier nu.